Het is 13 april. Dit is de Sportcast. Mij aan tafel Cambuur-onvierder Mark Diemers. Mark, druk het eens uit in percentages. Hoe groot is de kans dat zo tak op seizoen nog bij Cambuur voetballers? Ja. Nou, op dit moment 25%. 24. Roelof, wat denk je? Nou, ik denk, want hij zegt op dit moment, dus het is Suisa Heger. Ik denk, die zit alweer op het speeltje, dus ik 80% dat hij blijft. 80%. Willem? Hij tekent wol of hij tekent net. Dus Natuurlijk. Dat is een rekenwonder. Geert? 95%. Want dit hoort allemaal thuis in het spel van loven en bieden. Ah, kijk eens aan. In elk geval hebben we weer een heel soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle aflevering van de Sportcast. Jereveen, kind plak 4, vereerst uit de holle zetten. AZ wie op alle fronten beter en wint met 3-0. En toch het 1-1 league spul van Cambuurtje in de FC Den Bosch is ADO Den Haag officieel kampioen van de KKD. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is een podcast van Omroep Friesland. Cambuur krijgt een penalty die Mark Diemers aas nemen zullen. Daar komt de oren in. Hupke, Diemers. Pepijn van der Merbel pakt. Diemers mist. Ja, en dan de afstandsknal van Mijnans en daar is hij. Oh, wat een knal. De middenvelder Kees Smit, uiteindelijk komt er toch een vastzet. Mijnans, ja! Och, wat verdorie. Weer Mijnans. Hoe is het mogelijk? Daar gaat Thijs van Leeuwen aan binnen. Jouwt hem hier op Jack de Vries. En daar is de goal voor Den Bosch. Perret gaat door de 16 meter in. Levensgevaarlijk. Perret. En daar is de... Ja, 3-0. Uiteindelijk dan Jello Loog hier in de voordracht naar de penalty. Krijgt een penalty. Mark Diemers scoort 1-1. En hier aan tafel, chef rondleiding Geert van Tuin, Willem van Meldvoort, Ronald de Vries en nogmaals welkom, de onvierde van Cambuur, Mark Diemers. Mooi, dat is de best, Mark. Zullen we beginnen, jongens, met een officiële felicitatie richting ADO Den Haag? Jazeker, ik denk dat het heel netjes is, ja. Laten we dat maar doen. Ja, toch? Ja. We zijn wel meer verlen als Cambuur, hè? Oh ja, Ja, Cambuur heeft maar 5 verlen. Ja, En zij gewoon. maar goed, ze zijn wel de Maar ja, je terugste bent kampioen. kampioen gelijk spelen, dus dat vandaar. Dus Maar goed, Ja. terugste kampioen, jongens, eensgezind. Ja, ja. Geert, is het die strot krijgen? Ja, nee, dat valt wel mooi. Ja, ik vind gewoon spietig dat Cambuur na de promotie bij Emmen toch wat renalitten had. En dan ik hier nog wel wat meer strijd gewonnen. Ja, nou ja, leuk. Mark zei het al, het wordt of tiki-taki voetbal, of het wordt het voetbalniveau uit de Griep Fjouwer. ja, maar allereerst denk ik dat het heel terecht is dat ADO kampioen is geworden. Ik denk dat ADO net wat stabieler is geweest dan wij waren. ADO heeft nog wel een wat mindere periode gehad rond januari. Ja. Alleen ik denk dat ADO over het geheel, als je naar een hele selectie kijkt, net iets meer ervaring heeft. Ja, het is onder ervaring. Dat is mijn gevoel. Ik denk dat wij individueel beter zijn dan ADO. Dus als je echt naar onze spelers zelf gaat kijken, denk ik dat wij beter zijn dan ADO Den Haag. En ik denk dat wat ons een beetje opgebroken heeft, is eigenlijk het feit dat ik denk in januari, februari 5 wedstrijden bij ons af zijn gelast. En toen stonden we eigenlijk op een gegeven moment gelijke hoogte met ADO. Ja, en toen heeft ADO 4 wedstrijden binnen ons gespeeld, stonden ze ineens weer 10 punten voor. Dus die hebben nooit die echte druk van ons gevoeld, denk ik. Omdat het puntenverschil elke keer vrij groot was. En omdat heel veel wedstrijden van ons werden Net afgelopen. weer winnen. Nee, daarom denk ik ook. En vorig jaar hebben we ook 3 keer van ze gewonnen. Volgens mij in totaal. Ja, maar beker. Met de beker erbij. En nog een oefenwedstrijd tegen ze gespeeld. Dus voor mij hebben we de afgelopen 6 keer allemaal van ze gewonnen. Ja. Dat is natuurlijk geen toeval. Nee, zeker net. Willem, we weten al, Willem is de man van de statistiek en het boekje leidt nou ook weer op tafel. Daar heeft alle statistiekjes een beetje in de holle. Toch, Mark? Ja, oké, redelijk. Ja. Nou, daar was alle statistieken bij. Hoeveel goals is dit seizoen maken? Zo. Ik heb 9 goals. 9 goals. Hoeveel assists? Hangt er vanaf welke website je neemt. Ik neem de Transfermarkt website, is 13 assist. 13. En hoe vaak ben je opgenomen in het overtal van de week? 12 keer. 12 keer. Wat voor aanbieding is nou eigenlijk verwachten van Lars Lamboy? Wat voor aanbieding heb ik? Wat zou ik verwachten? Ja, het is lastig te zeggen. Ik heb denk ik 1 keer iets erover gezegd. En dat is na de wedstrijd tegen. Geert, moet je me even helpen? Jij stond er praktisch naast. Dordrecht heb ik er inderdaad iets van gezegd. Ja. Omdat er toen naar werd gevraagd. En
Ik denk dat ik ook de mensen op de tribune ook wat verschuldigd ben. Dus dat ik eerlijk daarover ben. En niet een lulverhaal ga ophangen. Maar daarna heb ik ook voor mezelf besloten van dan is het ook klaar. Dus ik ga niet met modder gooien. Dus dat hoef je deze uitzending ook niet te verwachten, Arjen de Boer. Ik heb daar helemaal geen zin in. Nee, ik heb Dat hoeft ik niet, hè? Nee, Dat maar hoeft ik heb Daar helemaal ben je geen zelf zin in. verantwoordelijk voor. Nee, zeker weten. Maar ik heb helemaal geen zin om daar richting de clubleiding of richting een persoon individueel heel veel aandacht aan te besteden. Ik wil vooral de nadruk leggen op... ik heb volgens mij tot nu toe 2 prachtige seizoenen gespeeld. Je noemt net de statistieken op. Nou, ik denk dat die keurig zijn. Nou, eigenlijk heeft Toos opgenomen. Nou ja, oké, jij hebt ze in ieder geval staan, laat ik het zo zeggen. Dus volgens mij heb ik dat afgelopen 2 seizoenen heb ik prachtige momenten bij Cambuur meegemaakt. Ben ik gepromoveerd met mijn eigen clubje als aanvoerder. Ja, mooier wordt het niet. Waarom zou ik dan modder gaan gooien naar de clubleiding en ja, die hele glans van mezelf afhalen eigenlijk. Hè? Dus, Ja. Ik ben bij modder te Zonder- gooien, maar ik is... Maar we hebben het aanstonds nog eventjes wijdwijdig over het hele verhaal. Maar Maar we hebben het er straks even over. we hebben het er straks Leuk, even leuk, over. leuk. Ja, want het is toch een beetje dwan mijn soort van Oski-tournee. Zo niet toch steeds kinderen. Want ja, de komst is nog maar 24% heeft er zelfs zijn. Nou ja, dan Dat is moet toch ik straks zijn, ja, moet precies. 25%. Maar goed, Roelof, was toch wel eens op de foto, mijn fans? Ja, vol is. Ja? Ja. En Mark, was toch ook wel eens een handtekening uitdelen? Soms wel eens, ja. Ja, en Freekje Ben, ik daar wel eens om het shirt. Ook dat, ja, zeker. Ja, heel grappig, want ik Mark ben in de catacombe bij AZ. Ja. En dan komen die spelers komen al van het veld hoor. En dan weet ik, Max Meerdink, mag ik je shirt, mag ik je broekje? En op een gegeven moment roept er een cameraman. Hé cameraman, mag ik je camera? Dat moet er niet veel gekker worden, toch? Goed jongens, we beginnen de stelling. En de eerste stelling is voor Roelof. Jongens. Jongens, Ik kregen trouwens. Dat dacht ik nee, zelf. ik denk het niet. Jammer. Jongens, voor Roelof. Jongens, geen paniek. Jereveen eindigt nog altijd boppen Ajax. Oei. Nee, Nee. nu klaar. Geert, Isham Ferra is goed genoeg voor Feyenoord. Ja, hij heeft de potentie wel, dus ik zeg toch ja. Ja. Mark, dit wie het allermooiste seizoen uit mijn voetbalcarrière. Ja. Ja. Oké. Willem. Cambuur maakt er alles aan van om Mark Diemers binnenboord te houden. Ja. Ja. Geert, ik snap Cambuur wel van het salaris van Mark en Cambuur 12 trein. Nee, spelers helje. Ik ken het salaris van Mark net, dus ik heb geen idee. Dus Nou, neem maar van mij hoor. Ja. Goed zo. Dan is het Nee. wel. Nee. Roelof, na het 10 minuten AZ Jereveen toch eventjes een vorig seizoen. Ja, daar wie ik bij ik die nog niet in. Ja? Oh, Ik heb hier nog een voor Willem. Willem, als een doelman een blessure faked, zodat de trainer wat tactische onpassingsdwang in, dan moet dat gelijk bestraft worden met een gele kaart. Nee, ik vind dat het 1 keer mooi in de wedstrijd. Oh, Vond wel mooi, leuk. ja? Ja, ik vond het wel leuk. Dat is ja. toch wel leuk. Ja, zie wel wat. Oké. doe je normaal. Ja, ik vond het wel grappig. Zie wel wat. En dan de laatste is voor Mark. De aanbieding die hij kregen had, daarvan springen de tren mij negen. Nee. Nee. Maar goed, Oh, dat viel het wel mooi. de heeft een aanbieding kregen voor 1 seizoen. Hè, Ja, dat heeft de zijn. Hoe gaat het soks dan eigenlijk? Hè? Dan moet bij Lamboy komen. Is dat een INB importeren of gaat het via de mail? Is het telefonisch? Hoe gaat het soks? Nee, eigenlijk gaat het verhaal terug naar januari. Toen heb ik met Lars gezeten. Toen heeft de club mij duidelijk gemaakt, we willen graag met jou de toekomst in. En we komen daarop terug wanneer de duidelijkheid is. Dus daar hebben we toen een discussie over gehad over wat dan duidelijkheid is. Uiteindelijk heeft Lars, denk ik, mijn zaakwaarnemer op weg naar, toen hij naar VVV op weg was, gebeld. En toen heeft hij zeg maar deze aanbieding waar jij het constant over hebt. Dat is die aanbieding voor een lege salaris en voor 1 seizoen. Klopt inderdaad, ja. Wat stoort hij Mark nou het meest? Maar ik vind dat we even de feiten ook Neem me niet moeten kwalijk. Want dat is, nou ja, omdat, oké, daar is nou een salaris. En krijg je nou een contract van 1 jaar zonder opties. Nee, daar zou een optie kunnen zitten van een jaar, nog 1 + 1 zeg maar. Dat- Dus dat is dan, ja goed, dat is dan wat ze vaak in de voetballerij doen. Hè? Maar Een optie erin 1 zetten. vanuit Cambuur. Ja, dat Ja. klopt, ja. En hoe volle minder is dat dan? Dus ik ga nou 2 ton, dan krijg je dan straks oorlog. Nou ja, weet je, over bedragen ga ik sowieso niet praten. Nou, de lijkt- discussie natuurlijk wonderlanger. Die gaat nee, het zelf snap ik, omswingen. maar Dus dan is het verwacht je, Rolf, gewoon... dat ik ga zeggen van Nee. nee, ik ga een ton minder verdienen? Nee, maar- dat lijkt me niet chic. Druk zeker het ook dus niet uit naar in Cambuur. percentages. Ja, nou ja, Nee, dat dacht ik al wel mooi. Ja. Nee, maar Percentage ik net? nee, maar ik denk dat het niet zo heel veel zin heeft. Ik vind je 3200 bruto, no do. Oh, dat is Netto, netjes. trouwens. Dat is Netto. netjes. Nee, ik denk dat het nooit chic is om over geld te praten. Dus dat heb ik ook nooit in mijn carrière gedaan. Ook niet toen ik bij Feyenoord zat, toen ik heel veel centjes verdiende. En op Cyprus heb ik ook heel veel centjes verdiend. En op Cyprus heb ik het ook puur voor de centjes gedaan. Ja. Ook dat wordt niet altijd gezegd, maar ik ben ook voor Cyprus. Nee, ja. Ben ik Maar, gewoon... maar er wie dus wel een intentie in januari om daar een mooiere aanbieding te doen. En nou liep het alles oors. Klopt dat?
Nou ja, goed, als jij zegt dat je de toekomst met een speler in wilt en vervolgens een 1-jarig contract aanbiedt, ja, dat rijmt bij mij niet, zeg maar. Maar goed, dat is ja, voor de rest ga ik er niet heel veel over zeggen, Arjen. Ik bedoel, het heeft niet zo heel veel zin, want ik heb geen zin om straks op de club rond te lopen als aanvoerder, als een beetje boegbeeld van de club, wat ik altijd met Henk heb proberen te zijn. En vervolgens allemaal boze ogen van mij vanuit de bovenkant van de club te krijgen richting mij. Vanuit de Kremlin. Ja, ik heb er helemaal geen zin in, joh. Maar weet je wat het is, Mark? De teleurstelling wordt altijd bepaald door de verwachting. Hè? Ja, klopt. Ja. En dus die verwachting is naar elke dag dan toch wat oorswet als dat nou concreet op die oor komt. Wat stoort daar in dat hele verhaal nou? Want ik die club zei van we willen bij de takkomst in. Dat klinkt heel mooi. Je kun je denken van dan zo'n stout denk ik, nou ja, ik voetbal nog 2 jaar voor een goed redelijk salaris, wat marktconform salaris, laat ik het zo zeggen, Eredivisie. En dan doe ik bij die club nog wat oors. In de technische staf, om in het advertentieverkeer, wat maakt het er maar op? Boegbeeld. Wie dat in verwachting zo'n beetje als die praten over de toekomst? Zoiets, ja, denk ik wel. Allereerst kan je denk ik niet voor een ander bepalen hoe lang iemand met voetbal doorgaat. Kijk, ik ben al mijn hele carrière gelukkig heel erg fit geweest. Ja. Ik ben nu ook heel erg fit nog steeds. Ik heb vorig jaar zo goed als alle wedstrijden gespeeld. Nu ben ik 2 weken eruit geweest in een heel seizoen. En heb ik voor de rest elke training en alles meegemaakt. Dus ik ben topfit. Dus ik wil het liefst zo lang mogelijk voetballen. Hè. Ik noem altijd Charon Sherry als voorbeeld. Die is 35. Die ik persoonlijk ook, die is 37 op dit 37 moment. jaar. Oh ja. Die heeft een 3-jarig contract getekend bij NEC. Dat is dan de keuze die NEC maakt, daar kun je wat van vinden. Maar ja, dat is wel een voetballer waar ik me dan een beetje aan spiegel. Hè? Een beetje zelfde soort voetballers, denk ik. Langer speelder. Dus ik wil het liefst zo lang mogelijk door. Kijk, als ik fit ben en merk dat ik nog goed genoeg ben, wat ik op dit moment ben, dan wil ik zo lang mogelijk doorvoetballen. Dus dan zit er voor mij niet iets aan van ik ga nog 2 jaar voetballen, dan stop ik ermee en dan ga ik ergens bij Cambuur technisch directeur worden of trainer worden, whatever. Nee, ik wil zo lang mogelijk Maar als voetballen. het ik met Bram van Polenham bij Zwolle, die wie ik in de eerste van zijn carrière, toen hebben ze elke keer zei, nou, we willen wel verlengen. Dat wie in principe contracten voor een jaar. Zeker. Waarom Maar kerst hij net? Nou, allereerst heet ik heet niet Bram, ik heet Mark. Dus dat is, denk ik al een verschil. Kijk, ik kijk daar anders naar. Ik heb een gezin, ik heb met een gezin te maken. Ik heb 2 jonge kinderen. Ik wil een bepaalde vastigheid hebben. Ik heb net, wat ik net zei, ik wil nog heel lang voetballen. Als ik nu voor een jaar ga tekenen, ja, dan zit ik volgend jaar weer ergens anders. Dan zit ik volgend jaar weer in China, weet ik veel waar. En dan kan ik weer mijn hele familie meeslepen. Heb ik geen zin meer in. Nee. Dus dat heeft ook met mijn hele gezinssituatie te maken. Met 2 jonge kindertjes. Met een vriendin die in Dracht aan het werk is. Dus alles, zeg maar, dat hele pakket maakt dat ik een bepaalde zekerheid wil. Zeker op mijn leeftijd. Nu kan ik heel goed begrijpen dat je bepaalde jongens... dat is ook het verhaal, het beleid van de club is dat ze jongens maar boven de 30 1 jaar contract geven. Dat snap ik tot op zekere hoogte als je jongens hebt die uit Den Haag, Maastricht komen. Maar volgens mij ben ik een jongen van de club. Volgens mij heb ik de afgelopen 2 jaar het een en ander bewezen binnen de club. En kijk ik daar op mijn manier anders naar. Maar dan mag de club ook op hun manier naar kijken. En dat is ook helemaal prima. En daar wil ik het even over hebben. Want dit is dus het verhaal van Mark. Maar Do heeft bellen maar Lars Lamboy, Willem. Ja, Wat staat Lamboy? Nou, die wilde zelf uiteindelijk net te follow kwijt. Want hij zei, wilde gewoon net via de media spelen. Want wij hadden natuurlijk vandaag ook zo'n reactie vregen. Hij had dezelfde jongen de telefoon het opname. Daar letter kreeg hem alsnog wel te pakken. En ik ga hem aan bellen. Maar hij zei, ja, we worden gewoon net hoe hij in de media. En dat komt omdat er rinnende onderhandelingen binnen. En zodra er wel of net een handtekening stiert, dat ging het er dan nou van nou, dan willen wij daar altijd wel uitspraken moeten van nou, die tijd. En toen vroeg ik, ja, wat vies er dan van dat Mark het wel via de media speelde? Want die zei het dan wel, als dat via de media speelde nemen was. Zei hij, ja, het is een vrije land. Iedereen mag gewoon sissen wat hij wil. Dus dat mag je zelf van. Dus dat is de mening van Lamboy. Die worden voor de rest net de volle kwijt. Ja, maar is er nog ergens een opening, Mark? In de voetballerij is uiteindelijk altijd opening, weet je. Ik bedoel, en Cambuur is ook mijn club, dus ik heb ook nooit de deur helemaal dichtgegooid. Volgens mij het interview wat ik bij ESPN naar Dordrecht gegeven heb, was ook een hartstikke net interview. Volgens mij heb ik daarmee niemand beschadigd, de club niet beschadigd. Allemaal bewust zo gedaan. Ja, maar ik kan me nog herinneren, vorig jaar giet ik vrij stroefjes. Nee, klopt. Daar zit natuurlijk wel een geschiedenis aan. Kijk, het is natuurlijk een feit dat in dit geval Lars en ik niet de allerbeste vrienden zijn. Daar hoeven we ook niet geheimzinnig over te doen. Alleen kun je dan nog gewoon werkgerelateerd heel goed met elkaar kunnen werken. En daar gewoon heel professioneel mee omgaan. Dus ik denk dat dat prima kan. Ja. De ben wel mensen die vinden natuurlijk dat het uitspreken in de media broekst als onderhandelingsmiddel. Wat is daarvan? Nou, kijk, weet je wat het is? Ik hoorde net ook wat jullie zeiden van ja, het is een spel. Ja, ik heb geen zin meer om spelletjes te spelen. Ik ben 32 jaar. Ik heb geen zin meer om met mijn eigen club spelletjes te gaan spelen. En zeker niet via de media. Het enige wat ik heb gedaan is na Dordrecht kreeg ik een vraag daarover. Heb ik daar op een hele nette manier op geantwoord. Ook duidelijk richting het publiek. Want
Ja, er zitten ook heel veel mensen die ik ken in dat publiek. Dus vind ik het ook netjes om richting die mensen eerlijk te zijn. Tot op zekere hoogte. En niemand beschadigend. Dus ik denk dat ik ben heel blij op de manier waarop ik dat heb gedaan. Ook al zat daar een stuk meer frustratie bij. Die frustratie is nu al lang weg. Ik ga niet mijn laatste 2 wedstrijden... ga ik lekker genieten. Ik vind het superleuk. En wat nou als ik teken hier wel op van hier bij je nou? Nee, ik teken niet voor een jaar bij. Dat is afgesloten. En gaat het dan om het IR-contract wat je extra krijgt? Of gaat het om het bedrag of de combinatie van? Ja, een combinatie van. Maar ik ga gewoon niet voor een jaar tekenen op dit moment. Dat doe ik bij geen enkele club. Dus dat ga ik ook niet als ik bij een andere club teken. Want ik zeg, het is mijn club en ik heb vertrouwen in mijn eigen kunnen. En ik ken het op mijn atletisch strafvoetballen. Ja. Ik snap wel dat ze... ja, maar dat... Ja, tuurlijk. Ik heb zeker heel veel vertrouwen in mezelf. Maar ik vind ook dat liefde van 2 kanten moet komen. En als je nou 2 hele slechte jaren hebt gehad... waarin je niet altijd fit was... waarin je niet liet zien dat je een van de betere in de competitie bent... wel niet de beste op statistieken... Maar ja, ik ben even advocaat van de duivel. Hè? Ja, ik zeg niet dat ik het vind. Maar als een club die 12 traaien houdt, dan nemen ze een dusdanig risico. Stel de rechts wel blesseert, stel de best wel minder qua niveau. Dan nou ja, glazen bolwerk, maar het is zo kennen. Ja, dan nemen zij een risico. En dan vertellen ze die toch je nog 2 jaar te lang terug. Misschien net meer. Dus dat is dan... Dat zou kunnen. Dat zou een beredenering vanuit de club kunnen zijn. Ik denk dat ik de afgelopen... Nee, dat is 14, 15 jaar voetbal heel wat heb bewezen. En ook heb bewezen dat ik altijd fit ben geweest. Dat ik een op- en top prof ben. Dat probeer ik ook naar de jonge jongens uit te stralen. Dat ik elke dag op het trainingsveld sta. Dat ik nog steeds de meeste meters loop in de wedstrijd. Dus ja, ik zou niet zo goed weten waarom ik over 1 of 2 of 3 jaar niet meer mee zou kunnen. Je weet het nooit in het voetbal. Maar dat kan ook met een jongen van 1, 2 en 23 gebeuren. Dus, wat ik net goed snap, is dat ze ik snap wel, die contacten me nog wel enigszins voorstellen, maar dat ze die minder bieden dan in de KKD. Dat is wel opvallend, toch? Als toch een idee was er dan van, ja, dat gevoel krijg je dan ik wel een beetje erbij. Ja, dat gevoel krijg je er dan misschien bij. En dat gevoel heb ik ook wel gehad. Maar nogmaals, alles wat ik er... ik snap dat jullie er naar willen vragen, want het is heel actueel natuurlijk allemaal. Dus dat is helemaal jullie goed recht. Alleen, ja, ik wil niet dat het op moddergooien gaat lijken, snap je? En ik probeer heel duidelijk te zijn. Alleen, ja, goed, ik vind dat de glans van mijn eigen prestaties afhaalt van de afgelopen 2 jaar. Wat ik heb gepresteerd met de club. Dus ik vind dat eigenlijk heel zonde naar mezelf toe. Maar ook naar de club toe, want ja, het is mijn club. Dus ik wil niet een vervelend gevoel bij de club krijgen of wat dan ook. Dus, we blokken dit nou even. Nog één vraag nog. Hoe nou verder? Ja, hoe ziet die takkomst eruit? Ik heb geen idee. Ik ga nog... vrijdag hebben we de Graafschap, mijn oude clubje. En dat vind ik superleuk om daar weer te gaan spelen. Ja. Hetzelfde met wat Henk natuurlijk. Ja. Nee, en we hebben daarna nog een mooie thuiswedstrijd tegen Vitesse. Wat een hele bijzondere wedstrijd, hè? Ja, dat tegen Vitesse. Zeker. En voor Vitesse valt nog heel veel te behalen. Waarschijnlijk een periodetitel. Ja, en allemaal activiteiten rondom het Tweede Wereldoorlog thema. Van, ook dat nog, volgens mij. Ze gaan abseilen en wat ze normaal altijd in hun eigen stadion doen. Ja. En dat wordt de Utrecht-wedstrijd van Henk. Nou ja, van Mark. Misschien wel, ja, er komen heel veel bijzondere dingen bij kijken. Dingen bij elkaar. Ik heb heel veel zin in deze 2 weken. Ik niet. Oh. Nee, dus ik heb heel veel zin in deze 2 weken. Dus maar wanneer is het nou duidelijk iets omtrent 10 takkom? Geen idee. Dat zal niet alleen aan mij liggen. Dat zal ook met de club te maken hebben. Wanneer de club zich bij mij meldt. Wanneer we wellicht nog een keer in gesprek gaan of niet in gesprek. Ja, die dingen staan maar open op dit moment. En nog... Want als ik nog bij wist, ik weet dat. Ja, ja, sorry. Je bent echt naar een oor onderwerp. Er moeten een paar vragen nog gesteld worden. Had de club bij wist nooit dat zo naar buiten stap best. Ik heb met Art de Graaf gesproken. Daar heb ik een heel goed gesprek mee gehad met Art. Ik ken Art natuurlijk al een hele tijd. En dus ik heb een heel eerlijk en open gesprek met Art gehad vanaf beide kanten. Ja, en dat was het. En daarna heb ik niks meer gehoord. Geert, daar heeft mij altijd ik ga nog een vraag over. Nee, sorry, het is te laat. Geert, daar heeft mij altijd zo van hoop, dat is uitgestelde teleurstelling. En dat heb ik van daar leert. Ja. En wat hier ik een zin onder de wedstrijd AZ Heerenveen. De nummer 6 in de nummer zoon. Heerenveen zit in de flow. Al 4 wedstrijden op net meer verlen. Ik hier echt hoop op een mooie pot voetbal. Maar dat 10 minuten roelof wie het gevoel of vod. Ik hier samen uit het waan, hè? Ja, hè? Ik hier echt met uit het waan. Ik sneeuwt jongen bed. Ik dacht, oh man, ik ga vrij. Parijs-Roubaix. En dan is Feyenoord. En dan lekker als toetje op een bankje. En ja, zet Heerenveen naar 10 minuten. Precies, chips, cola en een Heerenveen sjaal om. En toen wie het 10 minuten wie het al kleer. Ja. AZ wie trouwens volle sterker. En dat wie ik de conclusie naar ouderin van Luc Brouwers. Het deed me heel kort even denken aan een eerdere wedstrijd hier. Ik denk dat die 9-1 bij heel veel mensen even door het hoofd schoot. Ja, bij mij kwam die wel even binnen, ja. Ja, en uiteindelijk denk ik dat je goed wegkomt met een 2-0 achterstand in de rust.
Nou, ik denk dat we de tweede helft wel wat meer hebben laten zien. In de zin van wel iets meer ons spel speelden qua voetbal. Maar had in mijn ogen meer te maken met het feit dat AZ het gewoon toeliet. Dus ja, ondermaatse wedstrijd van ons. Ja, Roelof, wat we nou in zak en as, maar hier is het over verwachten dat het verschil zak Rut wezen zo. Nee, maar dat is een beetje tweeledig. Want aan de ene kant, toen ik de opstelling kreeg aan hoe ik op zag van de wedstrijd, toen schrok ik wel even. Toen dacht ik, Klaasje, toch fit genoeg. Ja. En het verschil tussen AZ met en zonder Klaasje is zakenrut. Hij is zaakgoed. Dat zijn nou ouder in Robin Veldman. Dat hier ze net verwachten. Nee, dat hij mooi was. Nou ja, hij die dan een kwartier maar en dat koest het verschil tussen de eerste en tweede helft. Ik al merken. Hij die de hele eerste helft mooi. De eerste helft. En het koest het verschil tussen de eerste en de tweede helft al heel duidelijk zien. Hè? Dat wie al een verschil. Maar als je ook Klaasje, Meijnaerts, Kees Smit, ja. Jongens, dat is het inruilen bij PSV, denk ik. Ik zeg hoe het is dat middenveld. Middenveldje, hè? Ja. Ja. En met Oortwie, dat kun je ook misschien beter vertellen dan Mark. Maar normaal gesproken bouwt AZ met 3 verdedigers op. En ook kwam Klaasje erbij. En die bemoeite natuurlijk echt heel nadrukkelijk met de opbouw. Ja, en dan moesten die middenvelders van Heerenveen moesten trots stappen. En dat doen ze eigenlijk net. En daardoor weer een heel soort ruimte van Mijnans. Ja, zeker. Dat zag je ook bij de eerste goals. Maar ik denk dat inderdaad Roelof het heel goed omschrijft met Klaasje. Kijk, Klaasje is natuurlijk een beetje het cement tussen de stenen, hè, bij AZ. En die is natuurlijk een hele tijd eruit geweest. Maar als je dan ziet hoe lang zo'n jongen eruit is geweest, volgens mij Hij is heel lang. zag ik heel lang 27 september of zo zijn laatste wedstrijd. Ja. En Ongelooflijk. als je dan ziet dat hij de eerste wedstrijd meedoet, ja, en dat je dan zo makkelijk weer voetbalt. En hij leest natuurlijk het hele spel. Hè. Dat is natuurlijk zijn kracht uiteindelijk. Ja. Hij leest precies waar het balletje gaat vallen. Hij weet precies waar het balletje heen moet. Hij kijkt van tevoren al. Ja, en dat middenveld van AZ is natuurlijk geweldig met Klaasje erbij. Ja, Dus, maar dan een paar minuten, Roelof. Hier het al 4-0 stinken in, net Ja, dreun. zo de ene kant is dat AZ heel goed wie, vooral de eerste helft. En maar Klaasje de volle beter is. De andere kant is wel dat Heerenveen wel matig begonnen onder de wedstrijd. Daar druk ik het zwak uit. Er zit weinig druk op de bal. Er zit weinig energie in. Er zit heel vaak te let. Zelfs die favoriet Joris van Overheem die net goed. Ja. Koeman hoeft niet meer te bellen. Het is klaar met Joris. Klaar met Joris. Oké. En ik zou Jordi bellen. Ja. Jordi Klaasje bellen Jordi dan. Klaasje wil bellen. Ja. Nou ja, de wiegende peert die zelfs van Overheem en ik Frenskov. Meerveld. Totaal net jongen. Meerveld. Maar hoe ken dat? Want dat is natuurlijk... Nou. Ze zitten saap die wedstrijd van AZ te zien. Dus dan denk je, de focus is er, daar gaan ze en binnen 3 minuten. Dan denk je, die jongen niet. En dan denk ik, nou... Nou ja, aan de ene kant is AZ dus heel goed. Vooral als ze volledig fit binnen. En dat wint ze zo goed als. En aan de andere kant, Heerenveen mag net denken dat ze wel eventjes heel makkelijk met 2 vingers in de neus nog Europese voetbal gaan halen. Maar dat dienen wij natuurlijk ook al mooi, hè, als media zijn. Ja, Van, maar ze jongens, we spelen gaan natuurlijk Ajax voorbij, we gaan naar top 4. En daar was, na ouderin was Robin Veldman ook een beetje kriegelig. En nou, laten we even hier naar dit fragment. Van tevoren hier het vooral over het feit van, ja, als je hem winnen, ga je hem over AZ hinnen. We gaan het over Europees voetbal, misschien plak 4, we gaan over Ajax hinnen. Is het nou weer even waarom bij de fotten op een groen? Ja, ik vind jullie vraagstellingen wel mooi altijd. Want jullie geven mij de keuze om te kiezen. Ja, ik ga toch niet nee zeggen als we dat willen. Dus dat heeft met jullie vraagstelling te maken met een stelling waar ik op moet reageren. En daar maken jullie een nieuwsbericht van. Als ik nee had gezegd, had hier een ambitieloze trainer gestaan. Dus tuurlijk willen wij heel graag zo hoog mogelijk eindigen. Alleen ja, ik denk dat nu plek 8, 9 in de play-offs, ja, dat is play-offs halen. Maar wij willen gewoon zo hoog mogelijk. We hebben een goede reeks neergezet. We hebben een uitdagend programma. Dus ik zie nog genoeg mogelijkheden om goed te eindigen. Ja, dat zei Robin Veldman. Dat moest even geniezen, Mark. Ja, dat is, hij heeft natuurlijk 100% gelijk. Ja. Ja, jullie, ik kijk dit natuurlijk wel wekelijks. De Spotcast. De Spotcast. Ja, Ik kijk met altijd wel even- genoeg, hè? Met genoegen, zeker met beeld en al. Maar ja, ik weet natuurlijk, jullie zijn altijd... ja, Wacht even. Jullie? Nou ja, jullie, jij ook. Jij doet het ook aan met Joris van Overheem in Oranje. Ja, dat is Dus precies. jullie Ja, doen dat is er waar. allemaal aan Zitten mee. al Het is die ook allemaal met, dezelfde het is ook allemaal met de jongens. knipoog natuurlijk. Maar ja, hè, sommige mensen nemen dat blijkbaar wel serieus. En Ja, die Roelof zei denken, zelfs de solo van Ringo Meerveldje in NEC. Wie mooier als de solo op het WK 86 van Diego Maradona. Ja, Ja, als ja. mensen niet snappen dat, dat is dat ook een wel- grap is en Nee, een beetje overdreven is, dan ligt dat meer aan hun dan aan mij. Maar ik snap ook wel, hij heeft ook wel gelijk, natuurlijk. Alleen, laten we eerlijk zijn, het was ook niet onrealistisch dat Heerenveen over Ajax heen zou gaan tot kort verleden. Zo simpel was het ook. Maar het kan nog altijd was ook, toch? maar ik altijd zo, en Heerenveen kan ik nog boeten de play-offs eindigen. Zat ze dicht zitten bij elkaar. En dan ben je jouw ploegen die om die play-offs strijden ongeveer. Utrecht, Sparta, Grace en Heerenveen. En eentje daarvan valt A. Ja, dat kan Heerenveen niet zo goed wezen. Dat hebben we hier altijd zijn. Ja, maar goed, Heerenveen kan nog altijd Bob Ajax eindigen. Want Ajax maakt nog thuis in PSV. Ze moeten nog in FC Utrecht. En de allerlaatste wedstrijd is dan in Heerenveen in het Abelense Ja, stadion. maar wij moeten heel realistisch zijn. We kijken lid van Robin. En dat ik lig in
dat denk ik net meer te gebeuren. Want maar voor jouw wedstrijd geen zo'n punt verschil. Maar Heerenveen gaat nog wel Europa in, Rolf? En ik een doelsaldo. Dat kan zeker nog. Zoals hij in de play-off a's komen, dan ben ik heel benieuwd wie daar nog in komt. Want ik ken dat Grace, Heerenveen en Utrecht erin komen. Dat is alweer 50-50, vind ik. Heerenveen, Utrecht, Heerenveen, Grace. En dan hing het er vooral welke ploeg er nog bij komt. Is dat AZ? Ja, dan is AZ de favoriet. En dan denk ik dat Heerenveen het helling gaat. Het is nog steeds wel 1 wedstrijd, et cetera. Maar toch, komt Ajax erbij... dan is het Ajax die natuurlijk zwaar teleursteld binnen dat ze überhaupt nog play-offs spelen moeten. En ik vind Ajax net geweldig. En Ajax kan misschien die thuiswedstrijd spelen. Omdat er een Harry Styles concert is. Dat is ik nog wel eens een mooi detail. Maar ja, dan maak ik het al in naar Machine. Dus dat is een beetje, ja. Ik kwam trouwens Arnold Bruggingtje in. Die is een ESPN-analyst. Hij natuurlijk bij Heerenveen voetballen. Ik ken dat Heerenveen regelmatig in Europa voetballen. Ja. En hij vertelde van, als ze dan maar Heerenveen een Europese wedstrijd hier, dan gaan ze al je de bus in. En dan ziet al het kantoorpersoneel te zwaaien van de ruten. En hij hier natuurlijk wel tegen mij maken bij PSV en bij Mallorca. Maar hij kreeg echt een soort van schoolreisje gevoel. Kreeg hij zo van, nou jongens, als we weer omkomen, dan doe ik maar snel onder de stoel. En dan ben we er... Rami, want die wie het al kan het elk seizoen voor dat Heerenveen de Europees spelen. Dus. Ja, maar dan zwaaiden ze toch al het personeel van de receptionisten onder het administratiepersoneel. Die zwaaien de spelers dan nu. Warme club, hè, Mark. Dat kun jij ook al. Ja, mooi. Ik hoop dat ons personeel straks ook voor de ramen gaat staan. De Graafschap uit. Dat ze allemaal gaan zwaaien. Nou, zo, en een van die personeelsleden is dan Gerard van der Belt. En dat brengt mij bij natuurlijk onze rubriek. De vraag van Gerard. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Ja, nou, kom maar in, jongens. De vraag van Gerard. Hij is veel te moeilijk, maar wel leuk. De vraag van Gerard van den Bijl. Gerard, hast je nog een lastige vraag? Ik heb een lastige. Een echte lastige? Daar ben ik heel eerlijk in. Deze is best wel lastig. Nou, kom maar op. Ja, als je het over Cambuur hebt en trainers, dan kun je natuurlijk niet om de Jong heen. Een fenomeen in Leeuwarden. Geboren Leeuwarden ook nog, zoals jij weet. Speelde een WK-finale zelfs. Dus ja, de naam Theo de Jong en Cambuur is onlosmakelijk aan elkaar verbonden als je het hebt over de trainer. Eigenlijk een trainer die veel te weinig genoemd wordt in de geschiedenis van Cambuur. Want hij heeft ook Jaap Stam en Bert Konteman bijvoorbeeld naar Leeuwarden gehaald. Een mooie prestatie van deze man. En zoals ik zeg, geboren Leeuwarden en een WK-finale gespeeld. Dus vrij uniek. Heerenveen heeft ook een trainer die een WK-finale gespeeld heeft gehad met Van Persie. Maar ook nog in Leeuwarden geboren. Dat maakt onze Theo de Jong wel uniek, vind ik. Hij heeft 2 jaar is hij bij ons trainer geweest. En we hebben natuurlijk met Leo Beenhakker een bondscoach gehad. Die trainer van het Nederlands elftal is geweest. Dwight Lodewegers, idem dito. Sipke Hulshoff, assistent-trainer. Dus we hebben een hele mooie reeks aan trainers gehad. Die ook een combinatie hebben gehad met het Nederlands elftal. Maar Theo de Jong was dus trainer van Cambuur en speelde voor het Nederlands elftal. En dan nu de vraag voor de man in de studio. Theo de Jong is dus trainer geweest van Cambuur, maar ook als speler A-international voor het Nederlands elftal. Net als Niels Overweg en Stanley Menzo. Maar er is nog een trainer, een oud-trainer van Cambuur, die ook als voetballer international voor Nederland is geweest. Wie is dat? Michael Mols. Michael Mols. Ja. Trainer. Oh, trainer. Het was niet trainer. Nee. De trainer. Ging toch helaas net goed rekken. Nee, maar... Nou jongens, voetbaltalenten. Trainer. Alles weten. Trainer van Cambuur. Trainer van Cambuur. Niels Overweg is genoemd. Ja. Theo de Jong is Dick genoemd. de Boer? Dick de Boer. Nee, Dick de Boer niet. Nee. Geen international. Wacht even. Gert Kruijs niet. Nou, Gerrit Kreekje bij Mark. Nee. Ja, wacht even. McDonald's. Even een lied. Rob McDonald. Hokker hier ongeveer. Kan dat Jan? Of is dat was weer een hint. Ja, Ja, een hele kleine hint hoor. Ja, het is net zo heel erg lang, Lien. Menzo is neemt. Menzo Het is is al neemt. nooit 2000. Fred Grim. Nee, maar die had een trainer. Nee. Wacht even. Nee, Fred Grim is geen trainer Nee, geweest. dat is geen trainer geweest. Nou, dat zal er wel eentje. Godverdomme. Ja, hij had nog bij PSV voetballen. Kruis hebben we gewoon, Robaan hebben we gewoon. In totaal 2000, 4 interlands het spelen. 4 interlands. Noem maar even wat trainers nog na 2000. Na 2000. Kom je spelen, waar zit het? Na 2000. Zeker, maar dit is wel... Hij is heel moeilijk, zei hij. Gaat het maar uit de hoofdtrainer? Hoofdtrainer. De Welk hoofdtrainer jaar van zei je, Cambuur. Arjen? Nou, dat is... Ja, hier weet ik net precies, maar het is nooit Gert Kruis.
Weet je de periode naar Menzo krijgt voor Menzo krijgt Oh ja, naar Juri Koolhof. Juri Koolhof, kijk. tuurlijk. Natuurlijk. Ik heb nog met zijn zoon gespeeld, met Dean, ja. Ja? Ja. Ja. Oké. Die was wel goed, hè? Maar die, kon er ook Ja, goed die is op een tennissen. gegeven moment... Nee, zijn, een dat andere is zoon. een andere zoon. Ja. Die Ja. tennis op Dean. heel hoog niveau. Ja. Oké, nou goed, Ja. Juri Koolhof. Koolhof. Nou, Oh ja, keurig. Geert. Keurig. Maar dat moet ook wel, hè. Ik bedoel, Geert, die hebben het allemaal... Chef rondleiding. Chef rondleiding. in beeld? Ik vond Wat het, die hij dan? ik vond het al lang worden. Dat is wel... Dat zag je dat? Maar dat moest aanstaan werden. Het is een vergadering zelfs. De rondleiders heeft zelfs een vergadering. Nou jongen, wij vergaderen één keer in de is niet 14 serieus, Ja, jong. jongens, maar wacht even, wij vergaderen één keer in de 14 dagen. Oké, en weet je dat dan hoe? Nou, dat gaat dan over van alles en nog wat, maar met name de planning. Hè. Wat binnen er gewoon onvragen binnenkomen voor rondleidingen. Ja, En er waarvan binnen nog je- wel wat, denk ik. Ja, dat gaat best wel aardig, moet ik zeggen. En rondleidingen, maar daar moeten mensen op. En dan zetten wij die mensen uit. En waar docht welke rondleiding. En En het de chef rondleiding eerste klas dan ik al praat met een nieuwe trainer? dat dus nog net. Oh, hoe is dat dan nog ja, mogelijk? nou ja, dit is morgen het eerste punt op agenda. Want wij vergaderen morgen, hè. Die begrepen dat. Wij begrepen daar als rondleiders dus helemaal niks Je van. bent begeerd. Ja. Daar begin je toch mooi. Daar begin je bij. Dat liep het mij wel. Ja, ja, precies. Maar het de onvierde misschien Ja. al praat met de nieuwe trainer Johan Plat. Ja, ik heb wel met de nieuwe trainer En wat zei de nieuwe trainer? de nieuwe trainer die is vorige week is hij bij ons geweest. Volgens mij heeft Henk daar ook al wat over gezegd. Dat hij hem bij de lunch heeft voorgesteld aan iedereen. Want hij Ja. was op de club om gesprekken te hebben met de stafleden die volgend jaar hier nog zitten. En met de overige directieleden, denk ik. En een beetje kennis maken. Uiteindelijk heb ik ook een half uurtje een gesprek met hem gehad. Ian op Ja, Ian. 1 op 1, ja. Want Ja. alle spelers hier een Ian op Ian gesprekje. Nee, niet alle spelers. Alleen nog Volgens mij de ben ik- spelers die het voortgaan. Nee, volgens mij ben ik de enige geweest waar De die, onvierde uiteraard. waar die gesprek Wat weer die indruk, Mark? Nee, prima. Dus hij kwam goed over op mij. En volgens mij een goede voetbalvisie. Wat is die Wel. visie dan? Is dat echt dat hij is een lookalike van Dick Schreuder? Dus Wordt het Dick als een Schreuder- Ja, viesrijf ja. waar? Dat weet ik niet. Nee, volgens mij gaat het niet echt over systemen. Volgens mij wil hij gewoon heel aanvallend voetbal spelen met veel Wil ik met intensiteit naar wingback voren. spelen? Dat weet ik niet. Zo diep ben ik niet op de materie ingegaan, moet ik heel eerlijk zeggen. Het ging vooral over de manier van voetballen. Dus hij had een heel aanvallende manier van trainen. Dus dat was eigenlijk het voornaamste. En voor de rest hebben we meer over Koetje en Kalvis gesproken. Dus over Koers toch kinderen. weg? Wist al wie dat was? Ik ken hem niet. Alleen van naam. Ik wist wel dat hij bij Castellón in Spanje had gezeten. Ja. Nou, eerlijk zijn hier ik nog nooit van die beste man. Ja. Ik kijk net. Ik ging Nee, het is totaal natuurlijk net. een trainer nog zonder grote clubs achter de naam of ervaring. Maar ik denk ook dat je niet een trainer bij Cambuur gelijk gaat hebben die het Nederlands zelf achter de naam heeft gehad. Dus Niels Overweg. nou ja, oké. Daar heb je En een paar. Maar nee, ik denk dat je dat deze tijd zeker niet krijgt. En ik denk dat het ook mooi is aan Cambuur. En dat het ook de club is om jonge mensen een kans te bieden. En ik denk dat dat alleen maar goed is. En, Hij je met echt gewoon hoe het Cambuur van Takkum seizoen eruit zien had. Qua spelers en dat soort dingen. nee, ik denk dat hij het daarover met Lars heeft. Lars gaat over het technisch beleid, daar ga ik niet over. Maar, Je hebt al gezegd, ik zou altijd met het nummer 10 spelen. nee, En ik weet er wel een. Ja, Nee. twee controleurs erachter. Nee, de trainer heeft mij duidelijk gemaakt dat hij heel graag wil dat ik volgend jaar zijn speler ben. Dus dat is in ieder geval mooi om te horen. Ja. Hij was enthousiast over mij. Over Maar mijn is dat eigenlijk kwaliteit. niet raar? Want dan is dus de nieuwe trainer is dan eigenlijk 180 graden noord als Lars Boy. Nee, jongen, maar echt weer. dat is niet Mark raar. vindt het niet leuk dat ik het woord spel neem. Ik bedoel dat ik niet als een spelletje. Nee, maar Bingo dat is was ook op helemaal niet erg, lingo. hoor, Geert. Maar ik Maar- snap wel heel goed wat je bedoelt. Alleen, Dit is inherent aan het betalen Ja. voetbal. Het is bieden, het is loven, het is de uitheli. Het is wel wat atypisch Het is, natuurlijk. er Dat zit gebeurt altijd niet altijd een, zit altijd Nee. ik wil. Nou ja, en ik denk inderdaad dat de persoonlijke verhoudingen tussen die en Lars Boy, laat ik het zachtjes zeggen, te wensen oerlitten. Ja, dat is spietig, want dat maakt het dat het zinstellingen wat hudder beneerd wordt. Ja, maar de trainer is in elk geval wel enthousiast. zo liet hij dat wel naar mij blijken, ja. Dus dat moet je in de praktijk natuurlijk altijd zien. Maar het Maar heeft gesprek... hij dat zijn of wie dat non-verbaal? Nee, dit heeft hij gezegd. Maar Die dat mij is dit toch graag ik bij heel gelooft. nu verwijzen, want ze willen oren hier eigenlijk een beetje hetzelfde voetbal als wat ze nou doen. Want dan was het hoe systemen, maar dat het ongeveer hetzelfde idee, kan ik alvast een beetje verklappen. Jouw Ja, rijden. Ja, een Daar is beetje ik al met idee. een nieuwe trainer Een beetje praten. wingbacks erop. Nee, maar ik heb wel bronnen, jongen. Ik weet wel meer dan jij denkt. Oh, Maar ik heb wel- zit het alweer in Maar die is- map? Maar dat is wel een beetje het idee. En dan heb je natuurlijk iemand die een jaar lang, of eigenlijk 2 jaar lang, op die positie op een link middenvelder op die manier spelen had. Die de statistieken daar ik voor had. Want hoe je het ik wend of keren, Mark is gewoon heel wichtig geweest in de promotie van Cambuur. Dan zou het toch heel nu verwijzen als trainer om te zeggen, ik loop wel. Ik goed die net.
Ja. Dat zou toch heel apart wezen. Dus het is natuurlijk logisch dat die zei, we willen die horen. Maar ja, de trainer Nou ja. weet ik net door de euro's. En wat essentieel is, denk ik, in het nije Cambuur, is dat er echt wel wat routine in zit. Het mag net al die jeugdige overmoed willen. En Want die dan, routine haast al net vol. Want en- er haast Amova en eventueel Jort van der Zanden en misschien eventueel Thijs Jansen had je dat een routine Ja, gooien wollen. Maar dat vind ik allemaal net niet. routine. Nee, Mark, Nou, dan moet alleen nog van Mark der Zande en binnen Amova vrije dat hoer. binnen de Nou, even het is ook zo heerlijk ben om de mensen bij experts, te praten. Ja. Hoe Nee, Mark ja, doet er zelf ik bij ben sowieso een jongen die in ervaring gelooft. Het zou ook raar zijn als ik er niet in zou geloven als ik zelf een ervaren speler ben. Maar ik denk, zolang je nog goed bent en ervaren bent, dat je geen betere spelers daarvoor hebt. En ik denk dat het heel belangrijk is om in de eredivisie ervaring te hebben in je selectie. Ja, dat vind ik ook. Omdat in de eredivisie het spelletje wel iets anders is. Dan ben je alleen nog Do en Amova. Nou ja, ik heb volgens mij heb ik 180 wedstrijden gespeeld in de eredivisie. En Als dat zo is, dan leeuw ik dat. ongeveer om en nabij. En Jamal heeft er volgens mij 40 gespeeld. Dus dat is de eredivisie ervaring die er op dit moment is. Ja. Ja, en Dat- ik denk dat dat het vind ik persoonlijk, maar dan ga ik op een stoel zitten van Lars en dat wil ik niet doen. Maar ik denk dat het belangrijk is dat je wel eredivisie ervaring in je selectie hebt. Omdat daar wel heel veel, dat het enorm belangrijk is. Ja. En dan weet Zie- je- Als bijvoorbeeld naar Heerenveen juist toch in, de kritiek van de trainer weer. Er moest een fake blessure van de keeper rond de pas komen om de zaken Van Ben Klaverboer. om de zaken weer wat te organiseren. En elke keer hier trouwens terug dat het fake wie. Want zelfs Norden Bakker, die ziet er gewoon heel die erg blus. relaxed in. Ja, Dus ik ja, hou- ja. Die de handschoenen net in je zoon. Die deed helemaal niks. Maar waar het om gaat is dat de trainer toen ik wat zei had, ja, zie je zelf, wat betekent ik in? Dat is ervaring. Klopt wel, maar dan ligt het spel wel even stil. En dan is het wel even makkelijk om iedereen bij elkaar te halen. Wij hebben het vorig jaar ook 2 keer gedaan. Ja. Of 1 keer volgens mij met Thijs Jansen die ook naar de grond Ja, ging. Waar klopt. ik tegen Ja. Thijs zei even naar de grond. Dan gaan wij even overleggen met de trainers wat nu de volgende stappen zijn. Dus ik denk dat het niet zo raar is hoor. Ik denk ook dat het slim is van Robin. Ik vind gelijk een gele kaart. Optreden. Ik ook. Nee, Binnen kleer mooi. Ja, Ja, maar ja. wat een flauwekul. Het hele stadion heeft wel terug dat het onzin Het is. kind binnen de regels. Maar Ik hier dan inderdaad ook goed uit 4 terug naar de bakker even rennen te letten. Ja, dat hier dan oké. wel even wat minder Ja. opvallend wist. En dan hier ik zei, ja sorry jongens, het komt zo uit. Dat, Ja, met AZ die het hek trouwens. Hè. ik vind Nou ja, het daar wel- zit wat in. Maar kijk, in het veld is dat best wel moeilijk. Omdat je niet altijd het overzicht op het veld hebt. Omdat je op het veld staat. En meestal zit er nog een assistent bovenop de tribune. Bovenin, Die ja. kan alles beter zien. Die Ja. heeft een beetje een overview op de situatie. Dus dan is het best wel handig soms om het spel even stil te leggen. En dan loop je even naar de trainingsstaf toe. Die hebben dan weer dingen van boven gehoord. Ja, Ga je in het veld, oké, dit en dit moet er even misschien een gebeuren. extreem voorbeeld, maar ik bedoel wel te zeggen dat er in het veld een aantal mensen geweest maar dit uit de regelen om het zo Ja, maar even Geert, te dat is wel een beetje de periode waarin we leven. En waarin het voetbal ook tegenwoordig onbekend staat. Je ziet steeds jongere spelers een debuut maken. Ja. 15, 16 Ja, jaar tegenwoordig zeker. al. Het wordt steeds jonger. Selectie worden steeds jonger. Er is steeds minder geld. Ja, en ervaren jongens die wat bewezen hebben. Ja, die moeten meestal wat meer geld verdienen dan een jonge jongen die net dat komt is kijken. geen enkel Dus probleem. dat is allemaal wel verklaarbaar. En dan krijg je wel, en dat merk je ook heel erg in ons team, dat er steeds minder persoonlijkheden zijn. Juist. Dat is ook logisch, want jongens van 20, dat zijn nog niet Ik mag er persoonlijkheden. net van verwacht zien. maar- Nee, dus ik vind dat is eigenlijk een heel logisch vervolg op wat er momenteel in het voetbal speelt. Ja. Jongens, even heel wat hoors. Ik wil Ja. graag wat... trouwens, nou is een primeur. Mijn Ik zoek primeur echt komt. zin, ik zoek- Hebben die al gehoord, die primeur? Nou is het door die exodus van Orier of wat de begon krijgen hoor. Dus ik denk, nou ja. Er komt nou een primeur. Er was een klokje in beeld. Ja, de klok rint, hè. De klok Klokje rint. komt daar. Ja. Nee, we weten al alleen maar dat... tegenvallen nu trouwens. Hè? Ja, we weten al dat er een paar spelers binnen waar de optie net van lucht is. Daar is onder oren, nou, Kian Visser. Kian is Visser, bekend. ja. En Tony Remco Jonker. Balk. Remco Balk. En ik van Tony Jonker, die het nog niet lang bij Cambuur zitten had. En het schijnt dat RKC wel hele serieuze interesse had. Die binnen een bad bezig, een salarisstrookje aan het opmaatje. Dus het liep erop dat Tony Jonker naar RKC gaat. En dan wordt die enclave bij RKC van Cambuur ik heel groot. Zeker. Want zorgdragers zitten nevens mij. Joran van der Schaapman. Joran van der Veen, Schaapman, oud Cambuur-trainer zit Ja. er nog. Ja. Maar als jij een primeur hebt, ik heb het al op Twitter gelezen vanmiddag, op X. Dan moet je toch niet proberen op X zetten? Dat is geen primeur meer, hè? Wist wel wat het account weer? Dat weet ik. Ja. Het is wel mijn primeur. Ja, dat is mooi. Dat is Zeker, mooi. zeker. Dat is mooi. En Nap? Jochem Nap? Ja, er is ik interesse voor. Ik ga me de zaakwaarnemer bellen. Maar ja, dat is de slachter die de eigen vleiskaart. Die zei, ja, hij ligt wel in de markt. Want hij het speelde bij een team dat promoveerd is. Ja, oké, maar net nooit een heel lakke fietje, net volle meer dus. Dus die zei, die luidt wel in de merk. En ik bij spelers of clubs uit de KKD. Dus die liet het een KKD-club uit te zieken. Of dat RKC is, weet ik nog net. Ja, dat heb ik jet, maar dat Maar dat is schijnt geen, inderdaad dat geen RKC garantie inderdaad. Maar goed, en Tony Jonker, met die dan salaris inleveren, is dat een 1-jarig of een 2-jarig contract? Dat ja. Maar Jonker is 20, dus dat scheelt.
Ik ging nog wel vragen. Mark, Die is wel leuk, ja. Mark, nou een leuke stien in de 4. Stel nou, Jereveen zou het weer jou die 2 hier. Nee, dat is Nee, dat doet hij niet. Dat doet hij niet. lang. Stel, Nou, we trouwens toch hoe Jereveen hebben. Even een omteken van een ludieke actie voor SC Jereveen. Want Jereveen heeft natuurlijk Volcom op het shirt hè, als haatsponsor. Ja. En voor de laatste thuiswedstrijd in Ajax komt dat plak beschikbaar. Ja. En Kim Meeskum bedrouwen, die kan dan €400 betalen. En dan is er een lotterij. En dan wordt er lotte. En dan kun je met je bedrouwen op het shirt komen bij de laatste thuiswedstrijd in Ajax. Voor €400. Ja. Voor €400. Ja. En het is ook voor het goede doel. Want nu lijkt het gewoon een commerciële activiteit. Maar het is voor het goede doel. Want er is per dag in er 8000 banen in Nederland. En net alleen in Jereveen, maar in heel Nederland. Zonder ontbijt naar Squallen. Ja. En dan Kim, dat yield komt zo weer voor het goede doel. En dan komt er ongeveer uit te zijn, jongens. Dus in dit geval is het dus... Dit voor jouw salaris Om de af, Friesland. Arin, of niet? dat denk ik wel. Maar ik heb dan ook een onbepaalde tijdcontract. Maar ik dacht, als we nou podcastmateriaal op. Ja, dat kan. Dan maar €400 betalen. Is hij al jaar €100? Oh ja, maar Ik ben bijna werkloos, jongens. Ik ben niet zo is het. Hij verdient hier een minuut op Cyprus. We hebben wel een aantal vragen, jongens. Een aantal vragen van Mark. Daar komen ze. Remco wil graag weten. Mark, Hellesto dit seizoen nog de dubbele cijfers qua goals? Ja, dan moet ik nog 1 goal maken. Ja. Dus ik ga daar wel vanuit, ja. Ja, hè? Dat is hier eigenlijk ook in, hè? Ja. Dat zou... Oké, maar ik wilde er verder Ik vind het wel wat maar die gasten van u. Wij hebben een Klaverboer uitnodigen. Die maakt een blunder in die week ervoor. We vregen Mark voor de sportcast en die mist een penalty in die week ervoor. Ik krijg de Klaverboer. Oh jee, nou, hoe moet ik dit Het mooi... ligt aan jullie, denk ik. Ja. En je moet hebben verantwoord trouwens, je? hè, Klaverboer. Dat schot door het midden. Mijnans. Ja, dat moet hij hebben. Dat hij moet Het hebben. is weer een fout, Ja. vond ik. Ja. Ja. Ja, wie valt? Toch? Het is weer een zwabberbal. Maar. Ja. Maarten vreeg het dopertjes of worteltjes? Worteltjes. Worteltjes. Ja, Even goed. kijken. Hè. Die door elkaar? Goed, Hans, die zei het, wij mixen het takken seizoen op. Linker rietje eredivisie of toch leven naar het Boeteloon? Daar heb ik nog niet zo... daar ga ik de komende weken rustig over Toch wil Hans nog graag een antwoord. Hans kan de komende weken een antwoord verwachten. Doe je hand. Nou, Hans kan de rambam krijgen, heb ik het gevoel. Sorry, Hans. Een vraag van SJ. Wat was toch na die voetbalcarrière dan? Bleef toch actief in de voetbalwereld? Biegelijk als trainer of als analist? Of scoos nog of een kledinglijn? Of scoos nog eens een keer wat vaker in deze podcast? Ik ben wel van plan om in de voetballerij te blijven. Dat weet ik eigenlijk wel zeker. Omdat het wel op heel veel vlakken wel mijn wereld is. Ik denk dat ik analistenwerk heel erg leuk vind. Dus bij ESPN of bij Ziggo of zo. Het lijkt me heel erg leuk. Bij de Sportcast. Bij de Sportcast, dat zou ook mogelijk zijn betaald. als jullie goed betalen. Nee, en Vol contracten voor een jaar, dus dat is nog wel hij heeft onbepaalde tijd hoor. Ja, zo. Maar nee, en wat mij leuk lijkt is het trainersvak. Dat begint ook wel steeds wat meer te kriebelen. Dus dat de komende jaren zal ik ook mijn trainerscursussen wel gaan doen, denk ik. Dus ja, dan ga ik daar ergens een keuze uit maken. Ja, leuk. Of combineren, Mooi. zou Ja. kunnen. Ja, Maar leuk. daar ben ik nog, wat ik net zei, ik wil nog heel lang voetballen. Dus dat denk ik nog niet zozeer aan. Nee. Nee, ik heb nog een vraag van Corné. Die zei het van, stel de mooist in je regel... Dit vind ik wel een leuke vraag. Van Corné. Ik ken de beste man net, maar stel mooist in je regel verhoor je in het voetbal. Of Boete Spul besteedt net meer. Of alle goals van Boeten de Section tellen dubbel. Niet tweede. Tweede lijkt tweede? me erg leuk, ja. Ja, toch? Ja. Ik vind het wel een originele vraag. Dit is wel een originele, ja. Ja, toch? Ja. Nou, Voetbalwereld is sowieso heel conservatief qua regelverordening. Maar voor mij volle meer bal intrappen. meer Marco van Basten. Ja, Die doet het toch gek? Ja, Ja. zou er Nou, heel eigenlijk al uit bij de FIFA. Hè? Zo is het. En ik heb nog Hele één laatste kaart- vraag van Gerard. Gerard die zei het van, hoe zocht de ideale tariering eruit qua oefenwedstrijden? Oefenpotjes in regioteams of voetballetje in KKD-clubs of levertje in eredivisieploegen? Wat is nou de ideale tariering? Nou ja, ik denk dat het voor iedereen verschilt. Ik denk, als ik naar mezelf kijk, dan voetbal ik liefst niet tegen amateurclubs. Dat heeft niks met amateurclubs te maken, maar ja, ik zie daar niet zo heel veel heil in eigenlijk. Maar het moet vaak wel gedaan worden om bepaalde redenen. Ja. En ik denk dat, los van dat ik het zelf niet leuk vind, dat het wel heel belangrijk is om je binding met je mensen te hebben. Met je supporters. Dus ik vind dat het wel gedaan moet worden. En voor de rest denk ik dat je daar een bepaalde opbouw in moet zitten. Dus ik denk niet dat vorig jaar heeft het natuurlijk gebeurd met Feyenoord. Dat was niet heel handig achteraf. Omdat er natuurlijk heel veel jongens geblesseerd zijn geraakt. Omdat het niveau eigenlijk net iets te hoog is. Je zit nog echt in het begin van je voorbereiding. Alleen het was natuurlijk wel een hele aanwijsbare reden ervoor. Dus vanuit de club heel begrijpelijk om dat te doen. Alleen ik denk dat je dan richting je einde van je voorbereiding een Feyenoord moet hebben. Niet aan je begin van je voorbereiding. Dus ik denk dat je dat mooi gestaag moet opbouwen.
fysiek en op voetbalniveau, zeg maar. En dat je dan een hele mooie voorbereiding hebt. Ja. Wat ik wel een grappige vond is die wedstrijd bij DTD. Ja, die is er nou uit, hè, want DTD kent het volgens mij net meer varkel krijgen, organisatorisch. Wat ik heel spietig vind, want ik vond een geweldige traditie. Maar eerst in DTD en later dan toch een boetelandse club. Hè, met vaak een paar keer Duitse clubsvest. En dat wie een wel wedstrijden die het wel pasten in zijn voorbereiding. Hier is net direct maar een Ajax of wat dan ook de maatje weer redelijk likwerig. Ja. En toch is bij die amateurclub die het uitermate verbonden is met Cambuur, vond ik echt super leuk. Ja, wat ik ook heel belangrijk vind, en dat is de afgelopen voorbereiding wel wat minder geweest, zijn de velden. Dus het is voor ons wel heel belangrijk dat er een veld ligt die gesproeid is. Dus als je in de voorbereiding zit en het is 25 graden... Je hebt zien Coast Til in Drachterboys. Ja, klopt. Nou, allebei waren eigenlijk... een beetje te stroef, hè? Was eigenlijk te droog, ja. Omdat ze daar dan geen sproeiinstallatie hebben. Anders moeten ze de brandweer laten komen en die hele boel blussen daar. Maar dus dat is voor ons heel moeilijk. Omdat je dan... Ja, dan krijg je geen tempo op die wedstrijd. En dan is het voor de amateurclub nog wel redelijk te belopen. Terwijl als je echt een leuke wedstrijd met veel goals wil hebben... Ja, dan moet je echt een goed veldje hebben. Want daar kun je echt goed Ik kan mij de kritiek nog herinneren toen. Ja. Dat klopt. Ja. Is dat trouwens, Josto, waarom op het mooie seizoen bij Cambuur? Ja, geweldig. Ja, echt geweldig. Want vorig seizoen nog treden eigenlijk. Ja, en ik ben natuurlijk gekomen toen we 19e stonden. En uiteindelijk zijn we vorig jaar derde geworden. Ik denk dat het een hele knappe prestatie was. Zeker als je terugkijkt met de selectie waar we toen mee hadden te doen, zeg maar. Hè. We hadden een hele hecht team. Maar als je kijkt naar de kwaliteiten, was dit jaar veel meer kwaliteit aanwezig. Individueel bij spelers. Alleen we hadden wel een geweldig team. Ja, en dit jaar hebben we denk ik super knap gedaan met z'n allen. Een hele moeilijke voorbereiding gehad, maar alle koppen bij elkaar gestoken. En het met heel de club geweldig gedaan. Op dat moment, Mark, waar looit dat? Wil je dat de wedstrijd in Telstar in Kolm? Ja, volgens mij heeft trainer daar ook wel eens nodig over gezegd. Volgens mij heeft hij daarna echt iedereen gebeld van dit moet echt anders. Want op een gegeven moment stonden we met jongens van onder 16, onder 17 op het veld. En maar de rest die geblesseerd, toch? Ja, iedereen was geblesseerd en het was heel moeilijk. En op een gegeven moment is dat omgedraaid. Zijn er een paar goede spelers bijgekomen, waaronder Oscar Sjeustrand op dat moment heel belangrijk. Hij trouwens scoort, hè, van Malmö. Ja, superleuk. Ja, mooi. Hij draait als de brandweer. Doelpunt en assist in zijn eerste 12 wedstrijden. We hadden een leuke gozer. Die gun je de wereld. Dat is echt geweldig. Die voetbalt nou wel 2 jaar lang non-stop, hè? Want ze voetballen in Zweden in de zomer, want daar is het in de winter te koud. En wij voetballen je wel dan in de winter. Dus die voetbalt nou wel 2 jaar lang, voetbalt die non-stop het hele jaar rond. Ik snap wel dat die jongen fotjiet, want Cambuur ging gewoon het yield echt broeken. 2,1 miljoen is het verkrijgen. Maar aan de andere kant, zo'n jongen die zoest echt heel graag wel. Ja, die hield wel broekenkind in de Eredivisie natuurlijk. Ja, maar de yieldpien is wel dusdanig dat als je de 2 miljoen verkrijgt en plus. Hij wordt bellen toch Malmö en dat is in Zweden voor haar een idee het Ajax. Dus ja, het Ajax bellen, dan ga je voort. Champions League, dus dan wil hij niet meer. Superleuk, mooie stap voor hem. Dit is heel logisch. Ja. Oh ja, nog iemand, dat mag we nog goed hebben. Ishan Ferra, wat denk je, Roelof? Is hij goed genoeg? Want ik lees een geruchtje, Ishan Ferra naar Feyenoord. Wat denk je dan? Ja, maar hij net wan. Net wan? Nou ja, hij had wel het talent om hem dusdanig tot te ontwikkelen dat hij misschien niveau Feyenoord helling gaat. Dat zoek ik heel goed kennen. Maar ja, hij is nou een jontje leuk. Ja. 20 denk ik, ja. 20 misschien nu net. 20, ja, als Feyenoord komt dan en biedt hem, weet ik veel, 800 salaris of een miljoen, dan zeg je geen nee. Dus in die zin, wat hij het wil dan. Alleen nog, als je ontwikkeling denk ik dat het een stapje daaronder nog krijgt en wat beter van hem. Ja, nou, we hebben natuurlijk een ervaringsdeskundige aan tafel. Die heeft ook bij Feyenoord voetballen. Wat denk je, Ishan Ferra? Want de redenatie van Feyenoord kan ik me intinken. Ze hebben bijvoorbeeld die Borgers ze ophellen voor 11 miljoen. Dat pakt natuurlijk helemaal net lekker uit. Ik denk dat Ishan Ferra wel ophellen kan, misschien wel vertreien. Bij Lille. Ferra mindere wedstrijden aan. Dat is een beetje zien nooit. Dat is nog hartstikke jong. Hij speelde een 8, maar als er minder speelt, dan weet ik voor Alex echt wel onder de maat. Dus dat wie bij Oscar dan Big Leagues volle minder. Die hier gewoon stabiel saison. Dus dat we gewoon skill hebben. Wat vies je, Mark? Ja, ik denk dat nu nog wel te vroeg is. Ik denk dat Isham een ongelooflijk talent heeft. En heel veel dingen. Een hele goede voetballer is. Echt een beetje een straatvoetballer. Hè? Ook echt een publieksvoetballer. Dus ik denk dat wij heel erg blij zijn geweest met Isham dit seizoen. Alleen denk ik dat die stap naar Feyenoord... ik heb de stap van Fortuna naar Feyenoord gemaakt toen ik 25, 26 was. Die was groot. Dat is een hele andere wereld waarin je terechtkomt. Dus ik denk dat die stap nu veel te groot is. Ja. Los van het talent wat hij heeft, want dat heeft hij. En hij zou in de toekomst zeker bij Feyenoord kunnen spelen. Alleen ik denk dat zo'n jongen ergens anders vlieguur moet maken. Heel veel moet gaan spelen. En die gaat nu niet bij van Cambuur naar Feyenoord als basisspeler. Nee. En maar waarom zullen er geen Vleenoord-maatje kennen bij Cambuur in de Eredivisie?
Zou ook kunnen. Ja, ik weet niet, of dat mogelijk is. En dat is wat ik net ook zei, niet aan mij. Maar Nee, dat denk snap ik wel. maar ik Even denk om de dat het voor situatie hem te gewoon- schetsen. Hij had nog een iercontract bij Lille. Dus als ze hem nog een jaar verhieren, dan is hij daar nooit zijn contract doen. Dus verhieren is geen optie voor Lille. En dat betekent dat je dan dus keepje matten. En dat is voor Cambuur om de huidige financiële situatie een probleem. Ja. Zit hij hem trouwens ook en doe ik Mark voor het WK als Marokko speelt? En dan hopen we misschien al dat bij Oef speelt. Nou, ik zit niet per se naar Marokko te kijken op het WK. Maar ik zal die wedstrijden wel... Ik weet niet, die wedstrijden zullen ook wel eens 2 uur 's nachts zijn of zo. Ja, Het nou is ja. niet dat ik Wel in bij, alle eerlijkheid, als mijn grote vriend Ismail speelt, dat ik om 2 uur 's nachts opblijf. Maar, Nee, zit je niet even in het wekkertje? nee, Hij maakt het in Brazilië, Haiti en Schotland. Nou ja, Marokko, Brazilië is toch een mooi Brazilië en Marokko, affiche. ja, Haiti. Roelof, zie ik het nou al op? Hoe laat is dat, Roelof? Brazilië, Marokko, 12 uur. Nou. dat zou nog kunnen. Dat Ja. zou nog kunnen. Ja. Ja, maar ja, als je weet het Maar ook ja, wel, die als je jonge kindertjes hebt, dan je jawel. kijkt 4 uur tv 's nachts. Maar wij zijn altijd dat bovenaan het WK ging zo. Hij ziet bij de voorselectie of bij de laatste oefening in het land, het er net volle speel. Eigenlijk helemaal net. Dus nou is wel een beetje de vraag of hij überhaupt nog wel mooi gaat. Maar Het is toch al super knap van Ismail Ja, dat dat. hij er überhaupt bij zit, man. Ja. Ja, hier is het ook een leak in de gaten van dit is een uitzonderlijk talent. Zeker in het verdedigen, absoluut. Dus ik vind hem verdedigend gezien echt heel goed, heel stabiel. Ik denk dat zijn grootste verbeterpunt aan de bal ligt. Dat hij daar nog hele grote stappen in kan maken. En als hij die ook gaat maken, dan ligt er echt een hele grote toekomst voor hem weggelegd. Dus een hele rustige jongen die weet wat hij wil. Ja. Dus volgens mij goede mensen om hem heen, goede zaakwaarnemers. Dus ik heb alle vertrouwen dat hij een prachtige toekomst tegemoet gaat. Ja, dat is toch de grootste klapper ooit voor Cambuur. Ja, ja, ja. Toch? Ik zou het wel geweldig vinden dat hij mooi mocht naar dat WK. ze krijgen €10.000 per dag. Hè? Als er een speler van het WK mooi gaat, dan krijgt de club dat. Dus stel hij gaat mooi, dan is het per dag een enorme smaak geld. En ik kijk in rekenen, want dat je dan Liverpool en zo binnen, dan is dat toch lekker. Ja, zeker. Zo'n soort spelers die naar het WK gaan. Dus ja, voor Cambuur zou het natuurlijk fantastisch zijn. Dat zou ik in elk geval zeggen van verkeep je hem net voor het WK. Nee, maar dat is sowieso net dat het Lambo al eerder zijn. We verkepen hem echt net voor het WK, want stel hij gaat mooi. En Stel dat die minuten maakt. Stel dat die minuut maken. Ja. Stel ze in Brazilië ik nog. Nou, Haiti, Schotland en Marokko winnen. Gaan ze terug in een knockout. Komen er weer €10.000 bij. Nou, dan... En wist je al meer, Mark? Gaat hij mooi naar het WK? Even een primeurtje. Nee. Want ja, Willem hier een leuke primeur. Nee, van, anders had ik dat al op X gezet, hè? Ja, lekker. Nee, joh. Nee, ik weet het niet. Wat Willem terecht zegt, hij heeft natuurlijk de afgelopen oefenwedstrijden niet gespeeld. Dus ik weet niet of dat een signaal is richting hem dat hij er misschien nog... Ja, ik weet niet. Ik heb hem niet zien trainen. Ik heb alleen van hem gehoord dat het super leuk was. Hij stond natuurlijk met de jongens als Hakimi op het veld. Ja, mooi. Ja, daar is hij ongetwijfeld weer veel beter van geworden en heel veel ervaring opgedaan. Dus ik denk al dat het voor die jongen, het gaat natuurlijk al hartstikke snel voor hem. Dat het super mooi voor hem is dat hij daar, hij heeft natuurlijk eerst dat WK al onder de 20 jaar gewonnen. Ja, met de coach die nu de bondscoach Ja, is. Hè? dus dat is natuurlijk al bizar. Er stonden miljoenen mensen op straat. Hij heeft me wel eens filmpjes laten zien dat er gewoon 3 miljoen mensen in Marokko op straat stonden. Dus die schrikt niet in Leeuwarden als er straks 15.000 bij de Oldenhoven staan. Maar dus dat Zo staat nou eigenlijk nu uit, die trein. ja, zeker weten. Ja, dat wordt een prachtige dag. Dus daar kijk ik nu al gigantisch naar uit, ja. Ja, zeker. Dat Ik heb wordt niet wel een mooi apart, feestje. want ja, er wist natuurlijk nog net of voor trein mij of na trein mij bekend is of bij Cambuur Blues of naar de andere club is. Dat denk ik wel apart. Het kan wijzen dat het straks is en wist al dat het net bij Cambuur Blues of Nou, dat het bij, zou weet ik veel, Go Ahead Eagles is of zo. bij Nou ja, wijze van zou kunnen, maar het blijft hoe dan ook mooi, weet je. Het blijft, het zegt wat over de prestatie wat we hebben geleverd met Ja. z'n allen. En ja, ik denk dat heel de stad daar zin in heeft om dat te gaan vieren. Dat kon een paar jaar geleden natuurlijk niet. En nu is het moment daar en gaat dat één groot feest worden natuurlijk in mijn eigen stad. Dus of ik nou wegga, of ik nou blijf, wat er ook gebeurt. Dat gaat een gigantisch feest Je worden. weet wel iets hoe dat eruit komt te zijn, jongens. Do als chef rondleiding, dan weet je misschien wat meer Ja, ins dus, en outs. de chef-rondleider die is het eervolle verzoek gekregen om die bijeenkomst te presenteren. Ja, en daar heeft volmondig ja zo een En keer ik heb er in. volmondig ja op zijn, mits dat plaatsvindt voor 26 april. En Want dat dan- is net het geval, want het is want vrij mooi. Precies, en dan is de chef-rondleiding op vakantie. Keurig. Dus is toch Dus ik ergens... heb geen idee. Nee, chef planning heeft het net goed regelen. planning. Inderdaad wel drama. Nee. Dus dat zit er net in, jongens. Nou, Dus, is er iets van, ja, wat kunnen we verwachten? ik weet het. Nou ja, ik krijg een beeld van 2013. Daar wie is ik bij, Mark. Ja. Dat weer natuurlijk magisch. Ik denk wel dat het iets anders gaat worden. Ik weet dat het iets anders gaat worden, maar volgens mij is dat niet de Klein bedoeling. tipje. Hier is de Klein tipje. primeur inderdaad. Volgens mij is dat niet de bedoeling dat ik hier aan tafel dat Nee, maar je hoeft het ook, prijs je ga geven. fluistert het gewoon. Nee, dat doe ik niet. Afzijdig Maar van het het Oldenhoven. wordt volgens mij heel erg leuk. En inderdaad uiteindelijk eindigend bij de Oldenhoven met
ja, met heel wat mensen op dat plein. En ja, dan Toen in 2013 toen kwam je hem ergens bij een bijeenkomst voor meen ik mij. Toen heb je maar een prijs toen nog bij het hellen nog. gemeente, ja, wij hebben toen nog bij de KKD hebben wij nog een Moest je een prijs nog moesten wij hellen. inderdaad nog een prijs ophalen en toen zijn we in de bus weer teruggegaan. Hebben we Precies, en uiteindelijk dat weer toen en heb je bus. Dit jaar heb je ook weer zo'n KKD kampioensdiner. Ja, daar gaat ADO nu naartoe. Ja. Maar die jongens die dit jaar Schilde hebben gewonnen. Dus waaronder de trainer Ismaël, Baouf, Ishem Ferra en ik. Ja. We hebben Een allemaal gala, toch? Schilde, dat is een soort gala. En dan wordt nog de beste speler van het seizoen. Is dat echt op bekend. trein mooi? Nee, dat is op 30 april, dus dat is nu niet op dezelfde Nee, precies. dag. Dat wie toen op En dezelfde 3 dag. mei wordt volgens mij gewoon een hele dag. En Mijn artiest. artiesten komen er ook, volgens mij. Dus ik heb daar wel iets van meegekregen. Ik ben er En wel jij een of beetje jou komen meegenomen. dan de spelers, het podium op? Ik weet niet hoe laat, Arjen. Ik zou er al heel vroeg gaan staan, want volgens mij is vol, dacht ik. Maar ik wil voor de rest niet voor mijn beurt praten. Zo. Nou ja, we weten trouwens een beetje wie ze willen, jongens. Nou, Mark hier op tafel zit net. We weten iets meer van de ins en outs. Voor geen kwartje. Voor geen kwartje? Nee, jawel. Nee, Maar dan zou dus 54%, maar we de percentages nog aanpassen. Nee. Ik ben een echte optimist. Ik zou het echt fijn vinden dat deze Leeuwarder gewoon de voetbal werd. Je hebt er voetbal in. Dus de wens is ook wel een beetje de vader van de gedachte. Weet je wat, we stellen En de ik vraag denk, gewoon nog een het keer. zou wijzen kunnen, Arjen, dat er in de komende weekend toch nog een vraag bij de chef rondleiding komt. Wat moeten we met Mark Diemers? Wees dan gerust. Goed, toch wil ik het van elke nog even weten. Van Mark weten we dat bloot maar 24%, denk ik. Ja, weet je, ja, ik moet een percentage noemen omdat ik hier zit. Kijk, ik ga hier niet zitten en helemaal niks zeggen. Maar ik wilde vandaag wel een beetje op mijn woorden letten. Want Heb je dat gedaan? ja, ik denk dat ik dat wel... Hoe vaak had je het oefenen het weekend voor de spiegel? Nooit. Maar kijk, ik ben wel natuurlijk wel een jongen. En zo wil ik ook bekend staan als een jongen die gewoon zegt wat hij denkt. En dat probeer ik ook te doen. Alleen soms moet je wel slim zijn. En ik ben 32 en nogmaals, ik wil het hier op een prachtige manier afsluiten dit seizoen. En of er nou een toekomst voor mij zit of niet. Ik denk dat ik 2 geweldige seizoenen persoonlijk ook heb gehad. En volgens mij moet daar de nadruk op liggen. En niet of ik ruzie heb met wie dan ook. Ik heb daar helemaal geen zin in. Joh. Nee, heel duidelijk. Heel dat goed. is een mooi slotakkoord. Ja, Toch, Roelof, hoe goed in percentages ik zou- is de koers dat ik Mark zou je- Diemers straks bij Cambuur voetballen. Ik heb alles zwaar op de weegschaal gelegd, Ja. gewikt en gewogen. gewogen. Dat is op 80. 80 Ik jaar, zit nu op 75%. 75. Oh, mooi. Klein beetje gezakt. Oh, dat is een schokkende verloren. Willem hier onder het begin van de Spanning insturing even 50-50. hè? 50-50 en ik ben Mathematisch is het heel zo. eigenwijs en ik hoor alle standpunten en argumenten, want daarom zit ik nog heel tijd 50-50. 50-50. Ja. Van Tuun, Ja, 95. 95. Ja. Goed zo. Nou, Jij dan, Arjen? Ja. nee, het is klaar. 0%. 0%. 0%, oké. 0%. Dat is altijd... 0%. Ja, dat denk ik. Ik denk dat... Maar dat is nou dak op seizoen. zijn Ik er denk ook in de, clubs in de die zich Eredivisie. gemeld hebben bij jou ja, of ik je denk zaaknemer? Eredivisie. Clubs? Bij jou of je zaaknemer? Eerlijk, hè? Want je ook weer eerlijk verhaal Ja, of dat zo. vind ik, dat kan ik wel eerlijk. Ja, daar wel clubs zich gemeld bij mijn zaak. Ja. Oh, welke club dan? Linker Dat ga ik rijtje? niet zeggen. Linker rijtje, toch? Dat ga ik Go Eagles? Nee, ik Je wilt toch Nee, eerlijk zijn? maar niks. Ja, Nederland? zeker. Tot bepaalde hoogte, Roelof. Oh. De rest niet. Goed jongens, we beginnen naar de overdenkingen. En daar mat je altijd antwoord op maken. Ja, dat weet ik. Dat weet Je ik, mag Arjen. gewoon een keuzematje. Ja, En, leuk. we Het zal weer een beginnen, leuke zijn, denk ik. Ik ben benieuwd. dan komt die. Zullen we beginnen gewoon met Willem? Waarom ik net Willem, toch? Leuk man, tuurlijk. Ja, Hatsmoesha of Ishem Ferra? Dan denk ik toch Hatsmoesha. Hatsmoesha, toch wel hè? We beginnen naar Roelof, Jordi Klaasie of toekomstig Oranje International Joris van Overheem? Hey, Jordi Klaasie. Jordi Klaasie. Goed zo, dan gaan we naar Geert, Dick Schreuder of Johan Plat. Ja, Johan Plat natuurlijk. Natuurlijk. Ja. Nou, Mark, daar komt hij. Een nijavontuur of wetter bij de Wien? Zo, je moet antwoord geven. Hè? Dat Die is is wel lastig, mooi. Arjen. Hier heb jij het hele weekend die is wel- op gezeten. Ja, Deze ik wist al vind ik 12 mooi. weken dat het komen zo. Dus nog één keer. Een nijavontuur of wetter bij de Wien? Dan moet ik lang nou slim. Ja, dat doe ik slim. Water bij de wijn. Ja. Water bij de wijn? Ja. Dat is weer slim, ja. Nou Lars, kijk je mee? Was dat saai van mij? Goed Dat zo, ik- Manje, dan ben we er weer. Ja. Oh, wie dat een tip trouwens van Roelof? Slim wezen. Roelof ook. Ja. Ja. Dit is mijn mediavriend. Hè? Ja, Die manager. Ja, mijn manager. Ik krijg 5% bij nieuwe transfer. Zeker. Oh, kijk eens. Manje, dan ben we er trouwens weer. Waar hebben we dan? Ja, Kees van Geen Wonderen. idee. Kees van Wonderen. Ja. Keesje Wonderboy. Kees Zeker. Wonderen. Keesje Wonderboy. Ja. De oud-trainer van SCRV. Is dat leuk? Ja, We gaan er wel op vooruit met de Ja, gasten. ja, ik weer. Oeh, Ja, oeh, ja, ik weer. schrik er soms ook van. Waar vorige week bent. Nou, dat bedoel ik. Ja. Dit jaar weer, Nu even weer minder. een stap gemaakt en dan weer een stapje. Iemand die een uur lang niks wil zeggen. Ja, jammer. Maar wie dit de laatste keer voor deze podcast? Nee, toch?
Nee hoor, ik vind het hartstikke leuk om hier te zitten. Dus ik vermaak me prima. Dus we doen dat nog een keer volgend seizoen, wat mij betreft. Lijkt mij een goed Hartstikke idee. goed. Wij betalen gewoon reiskosten. Dankjewel. Jongens, Manje, dan ben we er vanzelfs weer. Dan mij Kees van Wonderen. Graag ondam. Dag.